De SLM heeft in december 2023 een belangrijke vliegroute naar Barbados geopend, cruciaal voor de CARICOM voedselvoorziening. Ministers streven naar een 25% daling van de voedselimport binnen de CARICOM tegen eind 2025. Minister Seudin benadrukt de succesvolle export van rijst en verwacht verdere groei met de nieuwe vliegroute met focus op vers fruit en groenten. Suriname heeft goedkeuring om 12 soorten groenten en fruit naar Barbados te exporteren. Suriname zal deelnemen aan de Agrofest op Barbados in februari ter bevordering van de export. De Surinaamse regering zet zich in voor rechtszekerheid op het gebied van grondbezit door grondhuur en erfpacht om te zetten naar eigendom via de grondconversie unit. Sinds de oprichting op 1 november 2023 heeft de unit al 178 beschikkingen uitgereikt. President Santokki benadrukt de wens om meer zekerheid te bieden aan de bevolking en merkt op dat de staat naar verwachting dit jaar meer dan 400 miljoen SRD zal verdienen met grondconversies. De grondconversieunit heeft het proces efficiënter gemaakt en biedt betaalbare opties voor grondconversie, wat zowel zekerheid voor burgers als inkomsten voor de staat oplevert. Het ministerie van Economische Zaken heeft gisteren de lijst van basis- en strategische goederen voor de periode 13 januari tot en met 26 januari 2024 bekendgemaakt. Op deze lijst mag een kilo uien niet duurder zijn dan 60 SRD en 30 cent. Daarnaast mag voor een kilo aardappelen niet meer dan 39 SRD betaald worden. Deze lijst van basis- en strategische goederen is terug te zien op de Facebookpagina van het ministerie. Bij constatering van prijsopdrijving worden burgers opgeroepen die te melden aan het ministerie.